jullie recht om te koordans. Luister, je sieraad. Spannend. Ja, het is spannend. Hoe laat maar begin lang? Volop. Mensen, die tijd is aangebrekt. Hier is een goed gospelfeest op pad in Bekende. 5 juli 2026. Hier zal wonderlijke artiesten weer, zoals Matje Aase Kermie, Boetie Ello en Lekker Kuru. Ik zie meer uit wat zondag gaat gebeuren. De dierprijs is als volgt. R50 voor goede mensen, R20 voor kinders onder 13. Voor meer informatie, contact Henkout. Die telefoonnummer is als volgt. 079 210 9414. Ik hoop ik kan allemaal daar zien. Baie dankie.